Minutes. My Calm After the Storm. Wat vondst ervan? Somebody's Homeland, Somebody's Goldmine. In het Fries Museum is nog ontemanjontje februari te zien. En doet is hier goeiemorgen. Goeiemorgen. Dat is voor u West voor de recensie. Waarom kwam je op dit idee om hierheen te gaan? Er zijn van die hele grote uitstallingen, hè? Vrijheid, Vetus en Vagevuur en Petriet Hallilijn. Die krijgen een heleboel aandacht. Maar het Fries Museum heeft, behalve dat, ik altijd hele lietse, leuke dingen. En daarom word ik... En ik vind dat hij de aandacht wel verzinnen om daar even op in te gaan. En voor de mensen die het Fries of het Engels net zo machtig binnen, Somebody's Homeland, in zijn thuisloon. Is in zijn goudmijn. Ja. Maar dat ken ik net. Dat is net een goudmijn van een berghild. Maar het gaat dus de goudmijn in je gedachtes. Er worden werelden schept in deze uitstalling. Het zijn haast al je dingen uit eigen collectie die ze bij me gebracht hebben. En je zegt dus van elke kunstenaar 1 of 2 dingen. En als je daar naar zegt, dan krijg je een hele verhaal te zien. Dus je kan wel even zien, nou, ik heb een leuke foto of het is een druk. Maar het gaat om die verhalen die erachter lezen. En die vind ik dat die heel mooi uitgelegd werden. Het is echt een lieds cadeau, die tentoonstelling. Want toch is zelf, even een heel lieds tussenpaatje, zietpaatje. Dat komt van de pleets, hè? Ik kom van de pleets. pleets. Hij wel eens uitlijn dat hij altijd inspireerd heeft, hè? Ja. In die werk, in Ja. zijn eigen werk. En zoals just het direct waarom? Dat vind ik een hele mooie link. Ik denk dat mij elke kunstenaar zo is. Die beelden die draag je mij. Bijgelijks. Er is werk van Ellen Mandemaker. En die wen het hier volgens mij in de buurt van Frensiet. En die had dan de lofzang op een riappel. Die had dan riappels verzamelen. En of fotografeerd. En dat ben correct lietse mansies of wiefkes. Nou, dan kun je denken, ja, wat is dat nou? Maar, zo kun je er nog zien. Als er maar bij aan de wortels uit de tuin hellen en die sjuggen eruit als mansies of wiefkes, dat is mooi. En je gaat ze zo opstapelen, hè? Dus is inderdaad... Ja. Dat is toch Wat prachtig? ben dit trouwens? Beeldstaars of spoontaars? Dat weet ik net. Wist je dat? Nee, ik weet het echt net. Maar wist het is gewoon, hoe show je er nou? En het zijn fantastische foto's. Zij is er waarschijnlijk daar dus Op dat Riappelloon. Ja, en daar had ze dit altijd zien. Ik denk het. En waarschijnlijk had ze voor een uitstaart en wel eens in zo'n bult zien en er zit een figuur in of zo. Ja, en dan kun je denken, ja, wat maken we nou maar zo'n bult riappels? Maar het liet zien, werd je erop fascineerd worden. Hè? En in Friesland is het heel belangrijk, dus dat vind ik dan heel mooi. Maar wat wie er meer? Isbrand Galema, de lepper, die had geerwerken met een Erik Giraudet. En die hebben al je polsen, kleurrijke polsen deel zetten. Een soort ode aan misschien het verdwijnende landschap en de vogels. Maar een pols van een Polstok, ja. Van een vierlep. Ja. Nou, dat is de ik. Ja. Een mooie installatie dat dan, dat zou bij me kosteert. En er weer een koolprinten, maken met steenkool uit een gebied, uit Duitsland. En die steenkool landschappen fotografeert. En mijn steenkool ik uitdrukt. Ik weet net hoe dat kan. Maar het ziet er heel fluwelig uit. En dan zie je echt die landschappen. Hele verhalen. Een beetje sprookjesachtig. Dat zal wel net zo sprookjesachtig wezen. Want steenkool... In het roergebied. Nee, lijkt het me net. Maar goed, hij had dat even maken. En er weer uit de Nevada foto's. Het weer echt... Elke keer moest hij weer even verdiepen in hoe zijn kunstenaar dat zegt. Dat vond ik heel mooi. En wat me heel erg opviel, wie dat werk van Astrid Nobel. Nou, een Nobeltje kennen we wel, hè? Zullen we allemaal wel. Ja, zeker. En die hier 2 heel erg in het eerst springende werken. In je weer the sea, the ground, the sea. En het weeromkerende eb en vloed, maar de verhaal tussen de loft en het water. Dit is heel donker, je ziet de Melkweg. Het is een heel donker schilderij. En heel sprookjesachtig. Het is net in die zin, de galven ben van Grutner Lieds, maar het is juist felle stippen aan een loft. Nou, dus figuratief is het net, maar daardoor krijgt het figuratief. Het krijgt daarmee toch een beetje een sprookjesachtige werkelijkheid. Ze benadrukt dat, al die sterren daarin. En maar die sterren liek je heel dicht eigenlijk bij het water. Dus dat klopt. Nee, het klopt net echt. En daardoor denk je,
En daardoor is het als een illustratie van een sprookje. Of je mag er bestilstaan. Ik vond het heel mooi. Het is een vrij groot werk. Dus je kan er even bij voordromen. Dit is wat haar dus inspireert, hè? Het water, de zee. Maar het gekke is, er weer nog een werk wat totaal oors is. Je wist wat suppletiezoon is. Misschien spreek ik het net goed uit. Is dat op Spotenzoon? Ja. We mogen Amelon dus rijden. En, ja, ik kom daar vaak daar bij Holm en dan spuit ze dat zoon daar weer op dat stroom. En dat zij had dus dit is een abstract schilderij van Golven. En dan had ze dat suppletiezoon als schildermateriaal broek. Nou, het schijnt heel dreig te wezen omdat het heel glad is en heel droeg. Maar ze had het verwerken en het is juist het donker er terug in. En ik denk dat Astrid Nobel, zou ik al zeggen, maar Nobel, dat die heel goed naar haar achtergrond jongen had van ik kom hier wel, dit wil ik zien laten. En dit is natuurlijk een beetje griezelig dat hij steeds dat zon nog opspuit matten. Van hoe lang houden we dat je vol in Nederland? Dus het zet ik wel kanttekens bij het heger wordende wetter. Ja, het ben wegen van zon. Ja, wegen van zon wat je zuggen. Ja, mooi. Nou, en dus het ben alle jaren vrouwen die het schept worden. Eén ding is heel gek, er lijkt een bult zon in een bakje. Maar de coördinaten erbij. Er had namelijk eens een eiland west, Bermea. Dat stier op een kaart bij de Golf van Mexico. En toen men dat letter vinden wie dat voort. Als dat nou een CIA-trick is. Maar in elk geval, Mexico heeft dus een stuk loon verlenen omdat het eiland voort is. Nou, deze kunstenaar die had er even west. En die had de wetter van dat coördinaat waar dat had hij substract maken. Dus er is nou een brok zo'n, maar een coördinaat voor het eiland. Ik vind dat mooi. Nou, zo mag het zien. Die hele uitstalling gaat over vrouwen die gecreëerd worden vanuit die achtergrond van die kunstenaars. Dat vind ik heel mooi. Ja. Dus als er zelf exposeren hiest, dan hiest wat hiest dan Sjen Litten? Stik rijden? Ja, dan heb ik even in de grond skept om Sjen te litten wat er in die grond zit. Ja. Wat er toen nog in zit, je hebt iets. Nou, of en dan het meer? Of no. Oké. Mooi. Hey, er was nog een minuutje voor iets. Ja, dat verhaal. Ja, dat beeld dat is echt heel actueel, hè? Want we verliezen een heel soort loon. In Engeland gaat volgens mij een heel soort kilometers. Amelonek. Ja, Amelonek. Dus nog ontjontje februari te zien. Door juist een 8. Een 8. Ja, voluit. Dus erheen. Ja. En dan, want dat oor is ook heel mooi, hè? Dat van die Kosovaarse die Kosovaarse, die vond ik heel mooi. En je kent het om die hele grote uitstalling van die fetus van het middeleeuwse hinnen. Dus, maar dit is wel een lieds cadeautje. Net vierde, dus. Nee.